In deze video ga ik jullie alles vertellen over de verzorging van de orchidee. De orchidee is een plant die van origine uit Azië komt. Het is een plant die je in verschrikkelijk veel kleuren kunt tegenkomen. Vaak is roze en wit en geel de meest voorkomende. Deze plant die houdt van een lichte standplaats. Een plekje bij een raam op het noorden, westen, oosten, prima. Liefst niet een raam op het zuiden, want direct zonlicht, dat kan net iets te veel zijn voor deze plant. Dus hou daar rekening mee. In de winter zou het misschien wel kunnen, maar in het voorjaar en de zomer zou ik het afraden. Het is een hele geliefde plant, vanwege die mooie bloemen en vooral ook al die kleuren die erin zitten. En ja, de meningen verschillen een beetje. De een vindt het een hele moeilijke plant en de ander zegt het is juist een hele makkelijke plant. En nu is het natuurlijk wel zo dat als je weet hoe iets werkt, is alles makkelijk. Maar over het algemeen is het een plant waar je toch echt jaren plezier van kan hebben en die toch echt wel vrij makkelijk is in de omgang. Hij zal ook niet heel snel doodgaan. Dus wat dat er gaat, schaar ik hem liever toch wel onder de makkelijke planten. Nou, wat moet je weten? Een orchidee die zal een aantal weken tot een paar maanden zal die bloeien. En dan begint hij bij de eerste knop en dan loopt hij zo langzaam alle knoppen af totdat hij op een gegeven moment uitgebloeid is. En wat belangrijk is dat je na de bloei de oude bloemen verwijdert. De meeste zijn er dan al afgevallen en dan heb je er vaak nog eentje over. En dan moet je die wegknippen. En daar gaat het eigenlijk vaak fout. Wat moet je doen als die uitgebloeid is? Op dat moment, dan pak je de plant en dan ga je oogjes tellen. En je ziet hier de hoofdstengel naar boven lopen. En dan tel je de oogjes. En dan kun je bij het tweede of bij het derde oogje. Dus je telt hem 1, 2, 3. En dan knip je hem een centimeter erboven met een schone schaar. Dat is wel heel belangrijk om de wond goed te laten dichten en geen infecties te krijgen op de plant. Knip je hem af. En het dode stuk haal je weg. Dan heb je eigenlijk 2 kale sprieten waar je niks mee kan. En dan is het de kunst om de plant een beetje koud te zetten. Liefst wel met veel licht, maar in een slaapkamer bijvoorbeeld. En wat je dan ziet is dat die plant getriggerd wordt om weer nieuwe stengel met nieuwe bloemknoppen te gaan maken. En dat proces dat blijft zich zeg maar continu herhalen. En als je hem dan weer daarna terugsnoeit, nou ja, dan kun je op een gegeven moment jaren plezier hebben van zo'n orchidee. Dus dat is heel belangrijk. Wat verder belangrijk is dat hij natuurlijk op de juiste manier water krijgt. En het leuke is dat zo'n plant, een orchidee, die zit in een transparant potje. En dat is eigenlijk omdat die wortels, die vinden het fijn om licht te krijgen. Zeker als het nog kleine stekken zijn. En dat maakt ook dat je dus die transparante pot hebt en dan zie je ook die wortels zitten. En wat ook opvalt is dat je luchtwortels eruit ziet gaan. En sommige mensen die hebben de neiging om dat weg te knippen of te doen, want dat vinden ze dan niet mooi of die gaan dat proberen weer terug in die pot te stoppen. Niet doen, hoort bij de plant, ook niet afknippen, want dan kan die slecht tegen. Die luchtwortels hebben echt een soort functie. Dus niks mee doen, lekker laten gaan. De grond die erin zit, en dat kun je eigenlijk al een beetje door de pot heen zien ook, dat is een hele luchtige grond. Dus eigenlijk ook een beetje boomschors en ja, heel doorlatend is het. En dat is echt orchideeëngrond. En je hoeft die plant dan ook nooit te verpotten. Hij kan altijd hierin blijven zitten. Je kunt hem ook met deze pot zo in een sierpot zetten. Dat is zelfs nog het makkelijkste. En waarom is dat het makkelijkste? Omdat als je deze orchidee water wil geven en je zou dat van bovenaf doen, wat kan, hè? Laat ik dat even voorop stellen, maar dan loopt het tegelijk doorheen omdat ze luchtig is. Het neemt niks op. En op het moment dat je deze plant nou gewoon uit de sierpot pakt en je zet hem 5 minuutjes in de gootsteen en een klein laagje lauw water, dan zuigt hij het water op, je trekt het gootsteentje open
laat water weglopen. Je laat de plant nog even 10 minuten uitlekken. Dan heeft hij voldoende water voor een hele week. En dan zul je hem zo weer terug in je vensterbank in het sierpotje. En dat werkt gewoon uiteindelijk het allermakkelijkste. Nu hoor ik je misschien zeggen van ja, maar ja, ik heb hem liever gewoon toch in een pot, vind ik zelf mooier. Dat mag ook, hè? Dat is niet fout of zo. Laat gewoon ook die luchtwortels eruit schieten. Laat die plant zoals die is. Zet hem dan netjes met pot en al, eventueel als hij zo'n grote mooie schaal wil opmaken, want dat kan er fantastisch uitzien met een aantal van die orchideeën erin. Het ziet er onwijs luxe uit. Dan neem je wat orchideeëngrond, zet je daar 3, 4 van die planten in en dan maak je zo'n fantastische schaal. Dan zul je wel met een plantspuit wat vaker langs moeten komen om water te geven, want gewoon water geven is dan wat lastig. Dan zou ik het met een plantspuit doen en een paar keer sprayen in de week op de beneden eigenlijk op de wortels en dan komt het ook helemaal goed. Is die dan uitgebloeid, knip je gewoon die takken weer af. Dan kun je hier die oogjes weer tellen en bij het tweede of het derde oogje knip je hem weg. En zo hou je dat jarenlang in stand. Nou, waar moet je dan op letten? Zet hem het liefste niet in de buurt van je fruitschaal. En er zullen ongetwijfeld mensen zitten te kijken die zeggen, oh, ik heb hem al 5 jaar boven de fruitschaal staan. Maar als je bijvoorbeeld bananen hebt of andere groenten, dan zit er vaak ethyleen komt eruit vrij. En daar heb een orchidee een hekel aan, dan laat hij ze bloemen vallen. Nu zijn er meer dan 1000 soorten van deze plant, dus er zullen er ook wel een aantal zijn die daar wat minder moeite mee hebben. Dus het zou best kunnen dat bij jou altijd goed gaat, maar in algemene zin zou ik hem niet naast de fruitbak zetten. Nou, verder ook een beetje oppassen met tocht. Dat vindt hij ook vervelend. En het is een plant die van oorsprong ook uit een omgeving komt met een hoge luchtvochtigheid. Dus je zou hem ook af en toe gewoon even met de plantspuit gewoon ook zelf van boven naar beneden een klein beetje kunnen bevochtigen. Neem dan ook water, het liefst een beetje kalkarm, het liefst ook op kamertemperatuur. Dan schrikt die plant er niet van en dan kun je dat gewoon rustig een klein beetje geven. Dat kan geen kwaad. Nou, eerste jaar hoef je verder nog geen voeding te geven aan de plant, alleen een beetje water is over het algemeen voldoende. Heb je de plant nu wat langer, dan geef je hem in het voorjaar en in de zomer geef je hem een heel klein beetje plantenvoeding. En voor de orchidee geef je ook specifiek orchideeënvoeding. Veelal is dat een vloeibare variant, die koop je vaak in een flesje en die moet je dan aanmengen met wat water. Lees goed op de verpakking hoeveel voeding er nodig is in verhouding tot de hoeveelheid water. En dan heb je een plant waar je echt jarenlang van kan genieten. Nou, valt er verder nog wat te zeggen over de orchidee? Ja, ik denk het niet. Het is gewoon een fantastische plant met een schitterend voorkomen. Met unieke prints op de bladeren. Je weet nu hoe je moet snoeien, je weet hoe vaak je een plantenvoeding moet geven. Hoe je het beste water kunt geven. Ja, het moet gewoon helemaal goed komen. Mocht je nou alles toch gewoon rustig willen teruglezen, of vind je het leuk om wat detailfoto's te zien, of wil je er misschien wel eentje kopen, of sta je op het punt om er een te kopen, dan raad ik je aan om onder de video even te kijken. Daar vind je alle links naar onze website en daar vind je nog veel meer informatie over de orchidee. Voor nu wil ik je alvast bedanken voor het kijken.